Ik ben slim teleurgesteld door de gebeurtenissen van Joert. Maar de lobbygroep houdt Rodusum Zuid vrij. Sinds inkregen had betekent dat het masterplan van tafel is. Hij had het hele dorp om mooi werken. Ik loop hieruit mijn consequenties, ik hou het taken hierop. Het project ontwikkelen. Hij maakt van dat traditionele tanken maar wel op. Wij zien hier naar de mensen. Zeg maar even, ik heb hier de tour projecteerd en zat je maar eens zien het uitzicht van Rodusum Zuid, dat bloot zijn helemaal vrij. Zo, dit bedoel ik nou, kom maar mooi, dan laat ik het even zien. Nou bezig. Waarom even mooi dat ik naar je haal? Sta maar in. Ja, nou ja. Ja. Sta maar in. I'm sailing home again, across the sea. I am sailing, stormy Oké, nou jongens, maak er even tegen die mensen die thuis zijn. Hoor je met de mooie stroom? Ja, ja. Kom maar in. Kom maar. Het stond stil en verlaten bij het klimmen van de maan. Ziet men daar een aardig paardje, zeer van weemoed aangedaan. Liefste, ik moet je gaan verlaten. Morgen ga ik weer naar zee. En dan trouwen als ik thuis kom. She'll have fun, fun, fun till her daddy takes the TV away. Fun, fun, fun till her daddy takes the TV away. Well, the street standard cause she walks, looks and drives like an ace. You walk like an ace, now you walk like an ace. She makes the Indy 500 look like the Roman chariot race. Like an ace, now you look like an ace. Hoe van het mega moederpaard? Sta maar in. Op de volgende verdieping. Oh nee, dat nog ik voor. Stadion. Wees nu maar wel gewoon bij. Ja! Kom maar. Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few.
Ja, je ziet de drukkerij. Wij hebben op de 21ste verdieping en wij een ultramoderne drukkerij. Ja. Daar werken. Ja, hij haalt er even niet laten lopen. Hij moet de machine uitzetten. Ja. Ja, loopt er denk ik. We hebben zin in koffie. De blauwe tent. De blauwe tent. Wij hebben een naaie blauwe tent. Koffie. The way you wear your hat, the way you sip your tea, the memory of all that. No, no, they can't take that away from me. The way your smile just beams, the way you sing off key, the way you haunt my dreams. No, no, they can't take that away from me. We may never, never meet again on the bumpy road to love. Still I'll always, always keep the memory of the way you hold your knife, the way we dance. Lick maar aan mijn lolly. Lick maar aan mijn lollipop. Doe maar, doe maar. Lick maar aan mijn lolly. Lick maar aan mijn lollipop. Doe maar, doe maar. Ik had trek in wat lekkers. Had zo'n trek in wat zoetigheid. Dus ik ging voor de lolly. En was meteen al mijn centen kwijt. Nu is mijn lolly op. Mag ik wat van je drop? Lick maar. Ja, kom maar. Dan neem je nou naar de naaie Bruiderspuur. Oké. Kom maar niet dan. Kom, hoi. Hallo. Hallo. Leuk hè? Oh, ja. I am Francisco Vasquez Garcia. I am welcome to Almeria. And we are singers and can leche. We are fiesta and faria. We are the son of the Shoshona. We are Ah, de dansers. Staat er niet. Hoort er even bij? Ja, weet je. Haal je die bal! Dat is helemaal niet gebeurd. Ja, hier ben je nog. Ja, In orde. ja. You got it tough. I've seen the toughest around. Laat je hoofd niet hangen, ook al heb je verdriet. De wereld is zo slecht nog niet, het is wat jij erin ziet. Kijk maar om je heen, ik wijs je de weg.
leven stelt op zich niet voor. Het is wat jij je